Hallo mensen, welkom terug in Absolute Rift. Vandaag gaan we gewoon weer lekker in de free roam slash campaign, als je het een campaign mag noemen. We zitten in wereld 4. Wereld 4 zijn alle missies gedaan. We zitten dus eigenlijk in wereld 5. Ik weet alleen niet waar wereld 5 is. Dan moet ik er eerst even heen gaan rijden. Dus laat ik dat maar lekker gaan doen. Maar zoals ik al zei, ik weet dus niet helemaal waar wereld 5 is. Ik denk dat het hier is. En ik heb het echt lang niet meer gespeeld. De laatste keer is het 20 december geweest. Ja, dat is de laatste keer dat ik het heb geüpload. Dus ik weet niet helemaal hoe lang het nou geleden is dat ik het heb gespeeld. Dus ik moet weer even aan de controls wennen. Maar goed, we gaan gewoon lekker spelen. En hopelijk niet al te veel crashen. Dus ja, we gaan... Ik ga zien... Nou, ik ga het spelen. Jullie gaan zien hoe het gaat voor deze video. En ik hoop dat jullie het allemaal leuk gaan vinden. Dus blijf kijken. En ja, hopelijk gaan er coole dingen gebeuren. Dit was best wel een mooie drift trouwens. Maar goed. Ik moet echt iets doen aan het crashen. En ik zie nu pas dat hier allemaal windmolens zijn. Nu gaat hij best lekker. Hey. Ik ben in wereld 5. Oh. Ik moet hier spinnen. Dus die is nu gedaan. Eén van de 24 missies voltooid. Dit is denk ik een haven of zo. Zo, remmen. Dat is een beetje jammer aan deze auto. Het is een heel lekkere auto. Hij is heel snel. En hij drift goed. Maar hij remt niet zo goed. Nou, dan doe ik die. En dan kom ik ook meteen weer uit bij Jump Over the Water. Oh. Er staat hier Donut the Tree. Oftewel, maak een donut om de boom heen. Ik weet niet wat hun definitie van boom is in Japan. Nou, op zich zie ik nu wel de boom erin, maar het is een beetje vierkant. Volgens mij hebben de makers van dit spel een beetje te veel Minecraft gespeeld. Ach man. Zo, die is ook gedaan. 4 van de 24 missies zijn alweer voltooid. Zo. En ik heb van die plusjes heb ik er nu 1 gevonden van de 5. Nu maak ik lekker de donut hieromheen. Nou, niet de muur. Ah, jammer. En hier zie ik ook alweer een plusje. Dus dat is nummer 2 van de plusjes. En hier direct nummer 3. En een jump over the water die de andere kant op is. Dus dat drift close to the fence. Dat was niet goed genoeg. Dit wel. Ik ga even hierheen. Ik heb alleen nu wel dat het een heel grote map is. Had ik de Hoonie Wagon al? Volgens mij niet. Het is een beetje een parodie of zo op Hoonigan. En Hoonigan is het bedrijf waar Ken Block bijvoorbeeld werkt, als je het zo mag noemen. Ken Block raced voor Hoonigan-achtig. Alleen, het jammer aan deze auto is dat hij niet uit zichzelf al echt in drift gaat. Die auto waar ik het net over had, bij een oranje auto. Daar hoef je alleen maar een beetje gas te geven en een beetje te sturen. En dan drift je. En bij deze moet je wel iets meer doen. Oh. Ah, jammer. Kan die de coole... Ja, hij kan wel de coole... draaiing doen. Oké, eigenlijk vind ik deze auto toch wel fijner. Deze blijft beter in de drift zitten. Die andere die is zo snel dat hij ook uit de drift raakt. En ik kom in het water terecht. Maar daarom moet je vaak overnieuw beginnen met de drift. Of je gaat te ver. En deze blijft er veel beter in zitten. Omdat hij net even minder power heeft. Ik moet dicht bij de... hoek moet ik hier
spinnen. Oh, wacht. Dat moet ik boven doen. Ik dacht dat ze bedoelde dat ik hier op de grond moest draaien. Maar ik moest daar boven op het gebouw. Dus ik ga eerst even kijken of hier beneden nog iets is. En ik hoop van wel, want... Oh, ik rijd wel een beetje ver weg. Oh, dat was een muur. Ik moet even wat meer snelheid gaan opbouwen. Ik moet hier namelijk tussen de gebouwen gaan driften. Oh. Ja, ik bouw meer snelheid op en dan rijd ik tegen de muur aan. Oh, hier is de super weer. Ga ik die gebruiken? Nee. Oh, jammer. Ik dacht zo'n drift between the buildings. Maar ik moet spinnen. Het is nu weer tussen het gebouw, Frank. Leuk en aardig dat achteruit rijden, maar je moet je wel blijven bedenken dat je gespiegeld moet sturen. Ik zit nu al op de 10 van de 24 missies. Op zich gaat het wel snel. Ik ga alleen niet de mountain drifts en zo doen, want die zijn vaak gewoon echt heel moeilijk. En hier kwam ik naar boven, dus ik ga nu hier weer rondrijden. Als ik hier al naar rechts ga, ik weet het niet meer. Denk het niet, het ziet er niet... Ik herken dit gebied niet. Nee, hier ben ik nog niet geweest. Oh, ik ben vrij van de muur. Yes. Dat was 11 van de 24 missies en ik zag hier nog beneden ook nog iets van drift. Oh nee, donut, de wind turbine. Oké, jammer. Ik raakte toch de muur. Spin under the rails. Oh, ik dacht dat ik andersom stond georiënteerd. Nu ik eenmaal weet hoe je moet spinnen, is het helemaal niet meer moeilijk. Oh, hier kan ik Dust Whip. Nee, ik blijf gewoon deze auto. Want ik zeg, dit is op zich een heel erg fijne auto. Omdat hij in zijn drift blijft. En ik drift en ik crash. Maar goed. Ik ga even een ander kleurtje. Nou, goed genoeg. Omdat hij gewoon minder power heeft, is hij eigenlijk makkelijker te besturen. Dat zeg ik terwijl ik eigenlijk heel erg faal met donuts maken. Maar goed, ik ga gewoon weer lekker door. Doorrijden. Wat gaat hier komen? Gaat hier überhaupt iets komen? Hier kan ik de original pakken? Nee. Ik ben hier bij de poort naar de volgende wereld. Maar wil ik dat wel? Wacht, hier moet ik nog... Oh ja, hier ben ik geweest. Ik ga eerst even over het water heen springen. Oké, die heb ik dus nu gehaald. Soms is het toch een beetje moeilijk te zien of je nou langs een muur gaat komen of niet. En net als het geval dat ik er niet langs ging komen. Maar goed, ik sta nu op het dak hier. Ik
moet deze, om deze lamp heen een donut maken. Oh, 98%. Zo. Spin near the corner. Zo ga ik dat maar doen, hè. Zo. En dan moet dat hier nog een keertje. Oké, volgens mij mag ik de muur niet raken. Oh, nee. Shit. Weer 98% en ik voel me weer vanaf. Wat dom. Oh, hier is nog een jump over the water. Ik zit nu eigenlijk te denken, ik misschien al deze missies van deze wereld wel in één video af kan gaan krijgen. En dat zou op zich wel mooi zijn. Het zou ook wel mooi zijn als ik gewoon zou leren hoe ik goed moet landen. Wat bedoel ik? Ik hoef er nog maar zo weinig te doen in dat dingetje. Hoeveel missies moet ik nog? Volgens 19 van 24, dus betekent dat ik er nog 5 moet doen. Nou, dan ga ik eerst even kijken hoe goed komen waar die jump stond. En hopelijk vallen al die driftkanen dingen er niet onder. Maar goed, onder de missies bedoel ik. Dat ik die niet ook nog goed ga doen. Oh, dat was best pro. Behalve dat ik die alsnog op de kant lig, maar goed. Ja, nu moet ik dus een beetje gaan zoeken van waar nog missies zijn om te gaan doen. Want ik ben volgens mij nu overal geweest, maar blijkbaar heb ik toch missies gemist. Ik kan zeggen dat ik nog steeds een paar plusjes moet vinden. Die heb ik net gereden, maar ik ga hier gewoon nog even langs rijden. Om te kijken of ik hier toch niets heb gemist. Jammer van die muur. Waarom moet daar nou een muur zijn? Ze konden toch weten dat ik daar langs zou gaan rijden. Dat ik dan, ja, niet er langs zou gaan rijden dus. Ja, daar is nog een. Maar nu was het een punt. Dat wel. Ben ik hier al geweest? Ja, dus hier kwam ik erop. Vreemd. Ik hoef toch niks met die vierkantjes te doen? Nee. Dat is geen missie. Oh. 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 Zie je, dit bedoel ik. In de super of zo had ik dit nooit kunnen doen, omdat hij gewoon veel te veel power heeft. Hier links is hier iets. Hier ben ik volgens mij nog niet geweest. Oh jawel. Ga maar. Ik zeg, hier ben ik volgens mij nog niet geweest. Maar dit is de ingang naar de volgende wereld. En hier ben ik dus ook al een keertje zo omgereden volgens mij. Maar ja. Ik weet dus niet helemaal goed wat ik nu moet gaan doen. Als iemand nou heeft gezien dat inderdaad van dat soort mountain drifts of zo, de driftkana's. Als het er nou precies 4 zijn, laat het even weten in de comments. Dan weet ik dus dat dat nog missies zijn die ik moet doen. Want ik moet nog 4 dingen doen. Of als je iets hebt gezien terwijl ik er langs reed, laat het dan ook even weten. Want dan kan ik dat gaan zien van jullie in de comments. En dan kan ik dat nog gaan doen. Of in de volgende video. Of gewoon even zonder de video. En dan kan ik volgende keer gewoon lekker naar wereld 6 als het goed is. Want ik dacht dat dit wereld 5 was. Maar goed. Hey mensen, ik bedank jullie allemaal heel erg voor het kijken. Laat even een like achter als je deze video leuk vond. En heb je nog iets gesubscribed, subscribe dan even. Maar goed, ik dank jullie allemaal heel erg voor het kijken. Ik zie jullie allemaal weer in de volgende video. Ciao.
Thank you.